Goedenavond, het is zaterdag 30 april en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Zeeland worstelt met het vinden van voldoende opvanglocaties voor de vluchtelingen uit Oekraïne. En volgens de veiligheidsregio Zeeland is er geen makkelijke oplossing. Je ziet, we hebben het laaghangend fruit nu gehad. We moeten nu een volgende stap zetten. Tegelijkertijd is het logisch dat het niet al kant en klaar op een presenteerblaadje wordt aangeboden. Ja, weet je, als het allemaal klaar zou staan, dan zou het leeg staan. Het is heel logisch dat het georganiseerd moet worden. Nou, dat doen we in Zeeland, vind ik, op een goede manier. Ja, we zijn er nog niet. Vanuit het Rijk heeft Zeeland de opdracht gekregen om 2000 vluchtelingen op te vangen. Eerder zei de veiligheidsregiovoorzitter dat het met het huidige tempo niet zou gaan lukken. Maar inmiddels is Van Merienboer iets positiever. Ik denk dat die 2000 gaan lukken, maar we moeten wel een volgende stap zetten. Het laaghangend fruit is wel geplukt. Dat betekent dat we nu naar de wat grootschalige plekken staan waar je ook wat geld moet uitgeven om die plekken in te richten. Nou, die stap gaan we nu met elkaar zetten. Maar nogmaals, we hebben voortdurend het aanbod gereed op het moment dat men een beroep doet op Zeeland. Dan komen nu mensen naar jullie toe. Zijn jullie in staat ze op te vangen? Dan gaat Zeeland geen nee verkopen. Dan zorgen we dat we daar klaar voor zijn. Deze week, volgende week en ook in de weken daarna. Goedemorgen. Goedemorgen wederom. Ja, dank u. Een stukje wandelen is voor deze lopers niet genoeg. Ze doen mee aan een monstertocht van ruim 100 kilometer dwars door West-Vlaanderen. Vrijdagavond zijn ze gestart in Oostburg en rond het middaguur stond de teller op ruim 80 kilometer. Wat zien jullie er nog heel goed uit, zeg, na zoveel kilometers? Denkt u? Het zien wel, het voelen is wat anders. Voor mij is het wat minder. Beetje zere drukpuntjes hier en daar. De beentjes en de spiertjes die voelen u wel, hoor. Ja, u zit er nog bij of u nog maar 5 kilometer heeft gewandeld? Dat is geen bedriegt, hè? Bij de 24 uur van Oostburg kan ook 42 kilometer worden gelopen. Maar dat is dus voor ruim 80 deelnemers niet genoeg. Een klein beetje gek moet u wel zijn, hè? Ja, maar het is een uitdaging. Ja. Het is gewoon een grens trekken voor uzelf en daar proberen overgaan. Of 40 kilometer is toch ook leuk, meneer? Dat is ook leuk, dat is ook leuk. Ja. Maar soms moet je wel eens een keer een uitdaging aangaan. Dan moet je eens een keer gek doen, hè? Lopers hebben nog tot zaterdagavond 7 uur de tijd om de finish in Oostburg te halen. Succes! Dankjewel. Hoi. Na 1,5 jaar is het eindelijk zover. Hotel De Timmerfabriek is open. Het personeel en Vlissingers keken uit naar dit moment. We zijn nu 2 maanden echt bezig met het hele team om alles schoon te maken, in te richten. Te kijken op de laatste details of ze allemaal goed zijn. En we zien ook gewoon als we de deur openlaten dat mensen uit Vlissingen binnenkomen om te kijken wat er uiteindelijk van hun timmerfabriek is geworden. Het 4-sterrenhotel zou eigenlijk al rond Pasen opengaan. Maar er was een misverstand rondom de aanvraag van de vergunningen. De aanvraag heeft iets langer geduurd dan we verwacht hadden. Maar nu hebben we hem en in laatst goed overleg met de gemeente hebben we dat ook kunnen versnellen. En nu hebben we hem binnen en zijn we heel blij dat we dit weekend onze gasten kunnen gaan ontvangen. De eerste gasten zijn de eigenaren van het hotel die een nachtje komen proefslapen. Op 14 mei is er een open dag. Dan kunnen alle geïnteresseerden een rondleiding krijgen. Op het strand in Zoutelanden kregen diabetespatiënten vandaag extra hulp bij de voorbereiding op de kustmarathon. De Bas van der Goor Foundation is als goed doel gekoppeld aan deze marathon en is deze training gestart. Veel deelnemers hebben al vaker marathons gelopen, maar dat verliep niet altijd vlekkeloos. Nou, de problemen waar ik tegenaan loop is meestal op het eind, na 30 kilometer, dat dan mijn bloedsuiker van hoog een beetje rond de 15 te snel zakte naar 5. En ik merkte daardoor dat ik in de verzuring kwam. En wat leert u allemaal op zo'n training? Nou, ook techniektrainingen, maar ook van hoe ga je nou om met je... wat gebeurt er tijdens een trainen met je bloedsuikers? Hoe pak je dat aan? Dus dat is gewoon heel belangrijk om daarin begeleid te worden. De foundation wil ook dat je er vol voor gaat. En daarnaast is het gewoon belangrijk om goed naar je lichaam te luisteren. Niet alleen tijdens de loop zelf, maar ook zeker in de voorbereiding. Dit groepje traint eens in de 6 weken en ze hebben nog even de tijd. De kustmarathon is in oktober. Zo'n 1500 toeschouwers bij de derby tussen Goes en Hoek in de 3e divisie van het amateurvoetbal.
Beide ploegen moeten winnen. Goes om rechtstreeks de degradatie te ontlopen. Hoek om bovenin mee te spelen. Goes krijgt de beste kansen. Eerst na een klein half uur als aanvaller Guillaume Klinkemeijer de kans op het openingsdoelpunt krijgt. Maar de spits die nog niet gescoord heeft, weet ook nu het net niet te vinden. En kort na rust deze kans voor Goes. De kopbal van verdediger Stefan de Bert wordt geweldig uit de goal gehouden door keeper Jordi de Jonge van Hoek. Dan krijgt Jelle Klap van Goes na een uur spelen zijn tweede gele kaart en moet Goes met een man minder zien te overleven. En dat lukt in eerste instantie nog goed, want Hoek maakt geen vuist. Maar een minuut voor tijd scoort invaller Jardel Constantia alsnog en wint Hoek met 0-1. Constantia gaat op de schouders en is de matchwinner. Goed gevoel heb ik hierbij. Blij dat we de 3 punten pakken. Is voor ons ook gewoon goed na de verlies tegen Dovo vorige week. En het is altijd leuk om te scoren. Hoek blijft op de 5e plaats staan in de 3e divisie. Goes blijft staan op een degradatieplaats. Het was vanochtend in eerste instantie bewolkt. Het bleef wel droog en bij een matige en aan zee soms vrij krachtige wind uit het noordwesten tot noorden kwam de maximumtemperatuur te liggen tussen 12 en 14 graden. En daarmee was het vandaag aan de frisse kant. Wel kregen we in de loop van de middag vrij zonnig weer. Vanavond en vannacht zijn er ook afwisselend opklaringen en wolken met minimumtemperaturen rond 5 graden en een zwakke tot matige noordenwind. Morgen zal de wind ook uit het noorden tot noordoosten komen en dan hebben we maximumtemperaturen opnieuw rond 12 à 13 graden. Misschien wordt het net 14 graden in het oosten van de provincie. De komende dagen houden we ook overwegend droog weer. Rond een hoge drukgebied boven de Britse eilanden wordt er een noordoostelijke stroming in stand gehouden en storingen of buien kunnen de provincie Zeeland niet bereiken. Het blijft ook aan de koele kant met temperaturen die schommelen tussen 13 en 15 graden. En tot zover. En graag tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.